streekomroep RTV NOS. Even bovenuit beginnen. Ja, heel rechts. Wacht even. Even opnieuw beginnen. Ja, ik begin even nog. NOS zei ik al. Wacht even. Oh. Kom maar. Streekroman RTF Nov is verrassend erbij. En dan mag ik leiden wat er staat? Ja, ja. Ja. En actie. Er worden radioprogramma's maken. Oh, dat mag al in de camera zien natuurlijk. Maar ik mag lekker lezen, dus dan mag ik... Grote evenementen Lieklos de Admiraliteitsdagen. Ja, kijk al. Ja, ja. De Admiraliteitsdagen. 40 jaar. Admiraliteitsdagen. De jongen de kraammachines Willemson maar verzwagerd. Ja. Oh wel, kijk hem op mij dan. Ja, tuurlijk. San Jelien in de studio aan de verlengde stationstraat in de Westerrijn in gebruik genomen. Microfoon ook in beeld wezen? Ja, de microfoon bij het lopen als je naar was dat zo? Ja. Mag ik bij komen zetten? Nee, dat Ik vrijwilliger worden. Meld je dan aan. Stuur een brugje. Ik vrijwilliger worden, meld die aan. Stuur een berichtje naar dit e-mailadres. Wees naar onderen.